Deze kleurige morgenschilderingen hing je op alve plekken in Friesland. Het is een initiatief van de organisatie Writersblok en de provincie Friesland. Hiermee willen ze een positief en stiepende criesgedachte brengen, maar het motto ik denk on die. Binnen van een soort mensen drege tien, vinden ze. Wat we eigenlijk dan proberen altijd te doen met Writersblok is dat we toch een beetje hoop proberen te bieden in deze gekke tijd. Nou, we hebben ooit op de NDC begin dit jaar hebben we We'll Meet Again gemaakt. En we hadden zoiets van, ja, met name in die kerst, die is toch al vaak moeilijk voor mensen. Je hebt al dat er iemand ontbreekt misschien aan de kersttafel. Nou, nu nog veel meer. Nou, er was wat nodig. De provincie weer enthousiast door het initiatief. Klopt, ja, de provincie heeft een programma in verbinding waarin ze eigenlijk naar dit soort initiatieven zoeken voor corona. In die coronatijd om toch nog even wat steun te bieden, maar ook gewoon kunst te bieden. En die zeiden eigenlijk meteen, ja, maar dat sluit wel heel erg mooi aan op hetgene van wat wij zoeken. Dus wij gaan jullie helpen om dit te realiseren. Daar zijn we natuurlijk buitengewoon blij mee, want anders kan je dit niet realiseren. Het weer de bedoeling dat mensen de werken zelfs in kleurjes zoenen. Ja, klopt. Ja. Dat is ook een van de redenen dat het een beetje dat mijn stijl die sluit goed aan bij en dat het goed kon worden ingekleurd. En dat is ook een van de redenen dat ik daarvoor gevraagd ben, volgens mij. Het zou oorspronkelijk worden ingekleurd door de Mierskip eigenlijk. Dus je kon je opgeven via de Huis aan Huis. En dan kon je helpen met inkleuren als een soort van sociaal project. Alleen toen kwam Rutte met nieuwe extra maatregelen en toen kon het toch helaas niet doorgaan. Dus hebben we het uiteindelijk allemaal zelf moeten inkleuren. Van de morgenschilderingen binnen alve aanzichtkaarten maken die het na de lockdown in de winkels lezen. Een selfie de mooi en opsturen ken en de alve kaarten binnen al online beschikbaar om deel te heljen, in te kleuren en op te sturen naar een dierbare die een opstekker broeken ken.